Vannacht is het droog en windstil. Hier en daar trekt wat mist uit de grond op. Er zijn geen waarschuwingen van kracht. Wel oproepen. Zorg dat u vannacht iemand hartstochtelijk lief hebt of eindelijk definitief met hem of haar afrekent. Het is bij uitstek weer om de balans op te maken. Wil ik zo verder leven? Weet ik wel wat liefde is? Zal ik mijn huidige weg vervolgen of een zijweg inslaan? Een ongewisse verte tegemoet. Zal ik dromen of zal ik denken? Kiezen voor de waarheid of voor de werkelijkheid? Zal ik mijzelf blijven of een ander worden? Een beter iemand? Of misschien juist een slechter iemand? Een mislukt iemand? Iemand die zich wentelt in zelfbeklag? En mijn vijanden? Zal ik die lief hebben of zal ik die honen met alle verachting die ik diep in mij jegens hen koester? Vanaf morgen zal het gedurende lange tijd streng en meedogenloos vriezen. Warmte zal schaars worden. Tijd om na te denken zal niet meer beschikbaar zijn. Iedereen doet er verstandig aan vannacht voor zonsopgang te weten wat hij wil. Na jaren. Haar terugzien. Ze loopt voor je. Er zijn 10 mensen tussen jou en haar. Nu nog 9. 8. Zaterdagmiddag. Eind november. Er wordt omgeroepen. Dames en heren, wees u voorzichtig. Er zijn weemoedigen op straat. Let op uw gevoelens. Reclames voor biologisch verantwoorde vergeefsheid en in prijs verlaagd hemels verdriet. Winkels met opschriften. Het loopt slecht met u af, vergist u niet, maar niet nu, niet hier. Collectes voor behoudzuchtige en gehandicapte beterweters. Sarcastische muziek van rukzichtloze straatmuzikanten. Tot niets verplichtend geweld van halsstarrige misdeelden. Nog 2 mensen tussen jou en haar. Nog 1. Je bent voorzichtig. Je telt je gevoelens. Je mist er geen. Alles moet weg. Er is geen morgen. En helemaal geen ooit. De toestand. Dit is de toestand. Ach, dit is hem dus. Is hij niet mooi? We bekijken hem nauwkeurig en van heel dichtbij. Nu zien we het pas goed. Hij is onhoudbaar. We knikken. We besluiten hem niet uit het oog te verliezen. We willen niets missen. We zien dat hij nog onhoudbaarder wordt. We wrijven onze ogen uit. Hij was al onhoudbaar en toch wordt hij nog onhoudbaarder. Hoe is dat mogelijk? We omhelzen elkaar van verbazing. En de jaren slaan hun vleugels uit, stijgen op, cirkelen nog wat rond en vliegen heen. Wij blijven en koesteren de toestand, vertroetelen hem, noemen hem onze toestand, ons toestandje. Verliezen hem geen ogenblik uit het oog. We wegen inmiddels al aanzienlijk minder dan een ons. En nog altijd wordt hij onhoudbaarder en onhoudbaarder. Wat moeten we doen? Thank you.
Ik was nog jong. Ik verzon een meisje, een zomer en een rivier. Zij was niet groot, zij droeg een lila jurk, rode schoenen, een rode ceintuur. Ik verzon steeds meer, veters, de hoogte van haar hakken, haar soort wangen, het kabbelen van de rivier, een wilg, de lengte van haar haar, een gele strik, een donkerrode ketting en de zon. Ik was nog jong, ik wilde absoluut eerlijk zijn. Jongens moeten eerlijk zijn of hooguit onbezonnen. Ik schrijf een boek over nee, zei ik. Iedereen in mijn boek zegt nee, schudt zijn hoofd, ontkent, verwerpt, weigert en keurt af. Ik houd van nee. Ik schraapte mijn keel, sloeg mijn ogen neer. Ik wil je iets vragen, zei ik. En zij zei ja, nog voor ik wat dan ook had gevraagd. Ik schrijf een boek, zei ik. Je bent nog jong, zei zij. Ik was nog jong. Ik verzon meisjes. Wat wil je? Je leven voor je hebben of achter je? Of wil je door een raampje kijken, een zacht kussentje in je rug en het naast je zien, galopperend, langzaam achterop rakend? Het kan niet meer. Je doet je ogen dicht, je zit zo behagelijk en je gaat nergens heen. Of wil je het op een schoteltje? Je hebt het vermorst, je schenkt het terug in een kopje. Drinkt het op, je hele leven in één teug. Doornroosje. Toen ik het kasteel verliet, was het stil achter mij. De lucht was grijs, de rozenhagen hoog en stijf. Er scharrelden wat mussen rond, maar ik had haast, wist niet waarom. En toen iemand mij staande hield en vroeg of het al donker was, wist ik ook dat niet. En zei dat het waarschijnlijk nog licht was en dat ik het zelden mis had. En reed toen door. Thuisgekomen werd ik bestormd. En, heb je haar gekust? Ach, zei ik, dat ben ik vergeten. Sloeg me voor mijn hoofd. Maar toen ik terugkwam, spoorslags, was het kasteel verdwenen. Of was er nooit geweest. En ik kwam niemand tegen. De geur van rozen was ik kwijt. Thank you.
Ik zocht een moeder die iets van zich afschudt, opwindbaar, zo'n blikken ding. Die is uit de handel, zei een man in een grijze jas. Wilt u niet iets anders, vrolijke gedachten of het fluwelen voorbijgaan van de tijd? Maar ik wou zo'n moeder die kon dansen en kon rillen, zo'n Russisch ding. Nee, zei ik. Ik liep langs een rechte weg. Ik noemde het een rechte weg. Het was geen rechte weg. Ik kwam bij een hoek. Ik sla die hoek niet om, dacht ik. Ik sloeg die hoek om. Ik kwam op een nog rechtere weg. Ik noemde het een nog rechtere weg. Zoals ik het lopen noemde wat ik deed. Het was geen lopen. Ik kwam opnieuw bij een hoek. Ik sla die hoek niet om, dacht ik. Ik sla die hoek niet om, niet om, niet om. Ik sloeg die hoek om. Ik liep langs een rechte weg. Ik liep op een ochtend langs een rechte weg. Ik noemde het een rechte weg. Het was een rechte weg. Ik liep langs een rechte weg. Ik noemde het een rechte weg. Het was geen rechte weg. Ik kwam bij een hoek. Ik sla die hoek niet om, dacht ik. Ik sloeg die hoek om. Ik kwam op een nog rechtere weg. Ik noemde het een nog rechtere weg. Zoals ik het lopen noemde, wat ik deed. Het was geen lopen. Ik kwam opnieuw bij een hoek. Ik sla die hoek niet om, dacht ik. Ik sla die hoek niet om, niet om, niet om. Ik sloeg die hoek om. Ik liep langs een rechte weg. Ik liep op een ochtend langs een rechte weg. Ik noemde het een rechte weg. Het was een rechte weg. Ik zag Franciscus van Assisi hollen, langs de grenzen van de hysterie. Achtervolgde honden en wolven en tsaren met hun bojaren en geelzucht, roodvonk, difterie. De zon ging onder en ik zag een veldmuis die geruisloos trachtte weg te glippen tussen het gras voor mijn voeten. Ik was alleen, ik moest kiezen tussen het bekende en het onbekende. Het was november en het begon verschrikkelijk te regenen. En iemand riep, hey, achterblijven, komt er nog wat van? Straks ga je nog koud en onverrichter zaken dood. Thank you.
Ik zag het midden van het leven. Het duurde lang, langer dan ik dacht. Het was september, maar eigenlijk al oktober, november. Het koren stond scheel van rijpheid tussen het onkruid in mijn achtertuin. Poezen sliepen in de schemering en alle extras waren schor, alle muggen uitgegonst. Ik zag iemand die ondersteboven uit een dakraam hing, naar mij zwaaide en "Dag dokter!" riep, een baksteen in zijn hand. Ik zocht anti-Makassar op, tussen anti-luchtvaartgeschut en antimaterie. Ik wist eindelijk wat het was en voelde me zo klein als een speld in een speldenkussen, in een pitriet mandje op een tafelkleed. En kleiner nog, als een stofje daarop. En een deur gaat open en ik waai weg, het midden van mijn leven uit. Morgen wordt het grillig en ongewoon weer. Niet de zon zal om 5:24 opgaan, maar een hond, een vuurrode hond die langs de hemel omhoog zal klimmen, een ijzeren ketting om zijn hals en die zal grommen tegen de wolken die haastig plaats voor hem zullen maken. Om 13:37 zal hij in het zenit staan en blaffen, zich vooroverbuigen en met zijn woeste blik iedereen naar binnen jagen. De hond schijnt, zal iedereen fluisteren. Maar de hond zal niet schijnen, de hond zal aan zijn ketting rukken en zijn tanden ontbloten. Maar laat in de middag zal hij afdalen naar de horizon en janken. Iedereen zal weer naar buiten komen, voor zijn huis op een bankje gaan zitten en zeggen: O hond, waarom jankt u? Men zal hem willen aaien en troosten of iets te eten willen geven. Maar niemand zal hem kunnen bereiken en iedereen zal zijn ogen dicht doen en het gejank gelaten over zich heen laten komen. Om 21:51 zal de hond ondergaan en nooit meer terugkeren. Overmorgen zal de zon weer schijnen. Dat grote, ronde, oogverblindende ding dat iedereen kent. Het gewoonste ding dat er in de hele kosmos bestaat. Dat al miljarden jaren bestond voordat er überhaupt sprake was van een hemel of een firmament. En dat niets anders doet dan opgaan, ondergaan en schijnen. Het zal een aangename dag zijn. Maar als u zich overmorgen afvraagt waarom u zo verdrietig bent, dan is het omdat u de hond mist. De hond die morgen aan de hemel staat. Ik denk aan God in een afgeprijsde lichtblauwe zomerjurk. Andere woorden dragen andere jurken. Onwaardenkendheid, schroom, moedwil. Twee broers komen elkaar tegen, slaan elkaar dood. Zij hebben daar niet om gevraagd en helemaal niet om mij die hen lukraak heeft verzonnen. Ik slaap tot het uiterste gespannen, elke vezel van mij slaapt. En wanverstand komt voorbij, een woord dat ik niet ken. Dat kaal is, met de vijand heeft geheuld. Er wordt kwaad gesproken. Thank you.
Er ligt een appel op een schaal, voor een open raam. Als hij zou kunnen denken, zou die appel denken, is dit nu beurs, zo'n doof gevoel? Hij is nog zoet, maar hij wordt al moe, zoals alleen een appel moe kan worden. Hij rimpelt en verkleurt. Het is een warme dag, niets grijpt om zich heen en niets gebeurt. En een hand pakt hem op, draait hem rond en gooit hem door het raam. Als hij zich zou kunnen verbazen, zou die appel zich verbazen en denken, is dit nu ten einde raad of is dit nu de opperste verwarring? De avond valt, wormen komen op hem af en hij zou denken, als ik nog kon glanzen, dan zou ik nu toch glanzen. Zijn laatste gedachte zou dat zijn. De waarde van het leven is op grond van berekeningen en het wegstrepen van pluspunten tegen minpunten marginaal meer dan nul. En ondertussen verdrinken er om uiteenlopende redenen mensen in zee. Ze willen om hulp roepen, maar ze weten niet hoe. Roepen ze te zacht, dan zal niemand hen horen. Roepen ze te hard, dan krijgen ze het verwijt, ja, we horen u wel, we zijn niet doof. En roepen ze te vaak, dan wordt er teruggeroepen, ja, dat weten wij nu wel. Ze houden voorwerpen van persoonlijke waarde tegen zich aangeklemd. Kleine porseleinen vazen, uitheemse beeldjes, een wollen truitje. Het is een mooie dag. Ver van hen vandaan liggen mensen in elkaars armen, in het gras, in parken. En zeggen tegen elkaar dat het een mooie dag is. Voor het eerst dit jaar. Er moet een fout in de berekeningen zijn. Het kan niet anders dan dat de waarde van het leven nul is. Zelfs als we onze dood voor het uitkiezen hebben. Waren het leven een item op een veiling, dan werd het hoog ingezet. En werd er afgedongen. Tot de veilingmeester nul zei. Iedereen zijn hand opstak en de veilingmeester met zijn hamer sloeg en zei, verkocht en wees naar iedereen. Zij die verdrinken roepen naar elkaar, zijn er onder ons ook wanhopigen? Niemand antwoordt. En ongefundeerde optimisten, ik. En waarover bent u dan optimistisch tegen beter weten in? Dat we gered zullen worden. De zon verdwijnt. De mensen in de parken staan op en slaan hun kleren af. Ze hadden meer verwacht van deze dag. Maar dat geeft niet, zeggen ze. Trekken hun jas aan en gaan naar huis. Thank you.
Ze hebben mensen nog net op tijd. Wat hebben ze nog net op tijd? Wie? Ze hebben mensen nog net op tijd. Nog net op tijd is er geen oorlog meer. Is de stilte teruggekeerd? Is het leven weer stoffig en halsstarrig? Mensen zijn nog net op tijd. Ze zijn nog net op tijd gaan suffen, gapen. Nog net op tijd gaan ze weer kleurloos dood. En niet meer groot en overdadig. Een deur gaat open. Kinderen zijn klanten. Staan op hun tenen. En de wereld in zijn stofjas komt uit zijn schema. Vraagt honingzoet. Wat hadden jullie gewenst? Ze weten niet hoe het heet. Ze wijzen naar de vrede. Ik brak. Ik was dus breekbaar. Dat wist ik niet. Ik werd gelijmd en tilde mezelf op. Ik wilde zeker weten dat ik breekbaar was en liet mezelf vallen. Ik brak opnieuw. Je wordt nog één keer gelijmd, zeiden ze. Ik werd gelijmd en bekeek mezelf in een spiegel, zag de scheuren en barsten in mij, ging er met mijn vinger langs, krabde er wat verf vanaf. Je mag jezelf nu nooit meer optillen, zeiden ze. Ik tilde mijzelf op. Hoog, steeds hoger en hoger en nog hoger. Ik wilde iets zeker weten. Ja.